Wat teken ik? Een randje. Een bol. Een autowiel? De zinnen. Ik denk een ballon. Ik denk dat dat een hond van een pop is. En dat dingetje is zijn neus. Gewoon heel groot erg. Ja, dat is een jonkje of een famke, maar dat weet ik al zeker. Hier. Denk kroon. En nog een eer. Een kussen. Stoel volgens mij. Ja, een stoel. Nee, een stoel waar ze echt wel in de zinnekist zitten. En dat wie het matras. Hij lijkt dat hij moe is. Een bed. Ja. Hij zit rechtop in zijn bed. Nou, dat die correct wekker is. Ja. Ik denk een bed waar ze echt op kist zitten als een bank. Als de ziek bent of moe. Of als was het iets hebt. Zie 14. En dan ben ik er chinnen. 5. Ja, 5 ja. Die zit in het gips. Omdat hij voetbed is. Ja, denk ik. En Nog een kussen. ja, kersen voor de voet. Want als hij dan beweegt met zijn voet, dan kan je dat zien dan. Ja. Een streepjestrui. Die blauw is. Ja, een helemaal blauw. Een Pyjama. Pyjama shirt. een kruis. Die lijkt in het ziekenhuis. ziekenhuis. Omdat er een kruisje op zijn bed zit. Het is reed omdat het dan echt beter opvalt. Nog een ziek jonkje. Was die jonkje die ik in het bed leidt, die ik in het ziekenhuis leidt. Een zuster. Of het is een neefje of een zus. Of de mem. Of een famke die op bezoek komt bij het jonkje. Die zit in de stoel bij het jonkje. Die dan even bij hem komt zien dat hij op een stoel zit. Of ze wil gewoon even gezellig met hem praten. Ik denk het wel. Hij gaat zitten op een soort van Skippiebal. ja. Een rolstoel. Omdat hij iets gaat brutsen. Of ze kunnen rennen. Dat is een ongeluk gewoon. Ik geloof dat een buurvrouw is, dat die echt ziek is of dat die mevrouw voor dat jonkje zit. Ja. Een hoorn. Die wiest ernaar. Ze probeert iets te pakken. Misschien is dat wel een bal. Ze had misschien die bal voortgooid en dan was ze weer terug en dan valt er dat het jonkje zich voert. Maar ze zit wel blind. Stipjes. Lampen, denk ik net. Nee, ik denk een bal. Ja, een voetbal. Dat het famke het gooit en dat het jonkje mag vallen. Ze won oorgooien en Famke gooit verkeerd en de valt op de voet. Zegt het jonkje, ah! Een door. Een Ruud of zo? Nee, door. Een Ruud. Ja, een Ruud. Een door.
Dat is toch een Ruud. Ah, de bal die gaat tegen het ruit aan en dan is het ruit is kapot. Het Ruud is stikken. Kapets. Ga nou gauw naar je Chiltje YouTube-kanaal voor leuke filmpjes.